welkom bij de tweede Polanen Praat. We hebben erg veel leuke reacties gehad van de afgelopen week. Zeker. En er zijn ook een hoop vragen gesteld, wat een beetje de bedoeling was. En daar gaan we natuurlijk vanavond antwoord op geven. Mark, wat zit er nog meer in deze week? Nou, ik ben langs geweest bij Frans van der Laar. Leuk. Ja, een prominent lid van theatergroep O. Hij is om precies te zijn al 54 jaar lid van theatergroep O. Jeetje. Dus die speelt daar al een hele tijd. Hij komt iedere woensdag nog steeds, ja, nu dan even niet. Maar iedere woensdag komt hij voor theatergroep O hier ook een hapje eten. De dag stamgast. En wij dragen Frans een zeer warm hart toe. Dus absoluut. Wij zijn zeer benieuwd eigenlijk hoe het met hem gaat in leuk deze coronatijd. Keer. Top, vraag ook hoe oud hij is. Daar ben ik zo benieuwd naar. Ga ik doen. Sven. We hebben 5 vragen gesteld over de mail naar allerlei mensen die hier vaak komen in het Polanen Theater. En die 5 mensen die sturen dan een filmpje terug met antwoorden op die 5 vragen. En daar gaan we natuurlijk ook eventjes naar kijken. Ook leuk. Hey Mitch, en voor jou heb ik een opdracht. Nou. De eerste vraag die is gesteld is van Remco Gravenstein. En hij komt hier als trouwe bezoeker, vaak naar voorstellingen kijken. En hij is er een beetje benieuwd naar waar het regiehok zit en hoe dat eruit ziet. Nou weet ik dat als jij gaat vertellen, je heel enthousiast raakt over jouw regiehok. Maar de uitdaging is dat jij binnen een minuut gaat vertellen hoe het regiehok in elkaar ziet. Nou, dat is een uitdaging, maar dat komt goed. Hartstikke goed. Ja. Dan gaan we nu naar het regiehok. Kom, ik ga jullie lekker de regiekamer laten zien. De meeste mensen kennen het wel, maar voor de mensen die normaal altijd in de zaal zitten. Dit is hem dan. De regiekamer van het Polanen Theater. Patchkast met dimmers. Eigenlijk het hele zenuwcentrum van het theater. En normaal gesproken zit de regiekamer die zit aan de achterkant van het theater. Maar wij hebben geen ruimte daarvoor, want dan zit je bij de buurvrouw Bert. Dus bij ons zit hij aan de zijkant. En dat is voor heel veel technici even wennen, maar het werkt. Ik weet al niet beter. Vraag is hier dus van zo'n toneel. Aan deze kant lichtcomputer. Dus normaal gesproken staat hier een stoel. Kan ik zo kijken. Lichtcomputer. Beeldschermen voor videobewerking. En aan deze kant hebben we de hele geluidsafdeling. Er wordt niet heel veel gedaan met geluid in het Polanen Theater. Alleen geluidjes. Maar als je wat grotere settings hebt, dan zit het geluid wel in de zaal. Maar voor hier is het helemaal prima. Dit is een blikje zo achter de schermen van Polanen Theater in de regiekamer. Ik hoop dat je vragen zijn beantwoord en dat je zo weet hoe het eruit ziet. Goed Remco, ik hoop dat hiermee je vraag beantwoord is. We hebben nog veel meer vragen gehad. Die zijn naar de bezig zijn van Laura Doornweert. Mm-hmm. En de eerste is voor jou, Sven. Voor welke doeleinden wordt het Polanen Theater verhuurd? Nou, het Polanen Theater wordt eigenlijk voor heel veel doeleinden wordt hier verhuurd. Natuurlijk voor audities, voor voorstellingen, repetities, maar ook VVE-vergaderingen. Vergeet ik nu nog wat? Workshops. Audities. Heb ik al gezegd. Feestjes. Heel veel feestjes. Niet te vergeten. Feestjes. Crematies, maar doen we niet zelf voor die crematies. Maar nee. Wel de uitvaart doen. Bruiloften. Een officieel bruiloftenlocatie. Oh ja, inderdaad. Je mag niet trouwen. Ja. Dat doen we allemaal, Laura. Wat is de geschiedenis van het Polanen Theater? Nou, die vind ik ingewikkeld. Mis, die mag jij doen. Oh, die mag ik doen. Nou ja, weet je, ik doe het onderhoud van het pand, dus ik heb me er ooit wel eens heel vaak in, of tenminste heel vaak in verdiept. Het pand komt uit 1909. Toen was het eerst een wijkcentrum, annex kerkgebouw achter iets. En vanaf 1922 is het de Reobot school geworden. En dat heeft hier gezeten, de basisschool Reobot, tot 1973. Daarna is de school eruit gegaan, heeft heel lang leeg gestaan. En in 1980 is het gekocht door de gemeente. En dat is eigenlijk tot 1993 is het in handen geweest van de gemeente. En daarna is het van de vorige eigenaar voor ons. En die heeft er eigenlijk meer een theater van gemaakt. En toen kwamen wij en toen hebben we het helemaal theater gemaakt. Ja. En dat Reobot staat nog hier op de pui, hè? Als dat je staat op de parkeerplaats kijkt. Op heel veel leuke dingen, hoor. Je moet het weten, maar er staat bijvoorbeeld ook nog steeds een torentje op het dak. Dat zie je vanaf de wegkant niet, maar wel vanaf de parkeerplaatskant. Daar hangt bijvoorbeeld de oude schoolbel nog in. En vleermuizen. En vleermuizen zitten daar ook. Ja. En eigenlijk de ingang van de parkeerplaats, dat is eigenlijk de hoofdingang van de school. Leuk. Bedankt voor je uitleg. Mark, die is voor jou. Hoe zijn de foyergordijnen met die vormen zo gekomen? Ja, nou, dat is een hele goede vraag. Ik heb er geen antwoord op. Volgens mij hingen ze er al, toch? Ze hingen er al toen wij kwamen. En maar ja, mijn vriendin zegt altijd dat ze aan vervanging toe zijn. Dat vonden wij zelf ook wel.
En we wilden eigenlijk de hele foyer aan vervangen, net voor de corona. We hadden een bedrag aangevraagd bij de bank. En we zouden gaan verbouwen, maar dat zit er voorlopig natuurlijk eventjes niet in. Nee. Maar als we gaan verbouwen, dan zijn de gordijnen de eerste die weggaan. Dat denk ik ook. Ja? Goed, wat hebben we nog meer? Wie is Dijkstra van de Dijkstrazaal? Dus eigenlijk is meer de vraag van waarom heet de Dijkstrazaal de Dijkstrazaal? Nou, toen we hier kwamen, toen was het pand in handen van Joop Huisman. En die had ook een technicus in dienst. En die woonde ook in het pand op de derde etage. Daar hebben we nog steeds 5 studentenwoninkjes. Maar daar woonde ook Ricardo Dijkstra. En toen wij hier kwamen in het pand, toen was Ricardo niet zo blij. Want die had zijn hele woningje daar gebouwd. En die had zoiets van, ja, nieuwe eigenaar, dus nu moet ik weg. Nou, natuurlijk hoeft het niet weg, heel aardige jongen. En dat is een hele goede vriend van ons geworden. En hebben we hele leuke tijden mee gehad. En werkte ook altijd mee als er wat aan de hand was hier. Het was druk, dan kwam hij even helpen. Maar helaas, 2,5 jaar geleden kreeg hij kanker. En dus nu is hij over 2,5 jaar geleden overleden. En van zijn huis, dat was een vrij groot huis, hebben we een nieuwe zaal gemaakt. En wij vonden het wel zo passend om het de Dijkstraatzaal te noemen. Zodat we hem ook altijd blijven herinneren. En nou, dat doen we ook. Dus het is eigenlijk een ode aan Ricardo Dijkstra. Ja, hoe gaat het eigenlijk met jou? Nou ja, met mij gaat het verder heel goed. Ja, ja. Ik wacht natuurlijk op mijn inenting. Hè. Ja, ik hoop dus. Ik ben net, ja, ik word dus in mei 80. Dus ik denk dat het eind februari, begin maart. Ja, ja. Hoe gaat dat nu met de theatergroep? Oh. Nou ja, kijk, we werken via Zoom. Je kunt tekst doen, maar dat is geen toneelspelen. Toneelspelen doe je met je hele lichaam en met elkaar. En dan reageer je op iemands blik en zo. Ja, en dat gaat dus helemaal niet. Nee, er zit ook tijd tussen dat we natuurlijk... Vaak wel ook dat ook nog, ja. Dus we zijn nu aan het repeteren voor 4 eenacteurs. Ja. Om die in september op te voeren dus in het Polanen Theater. We hopen dat het dan gewoon... met een normale hoeveelheid publiek er is en zo. Maar het was wel weer leuk dat de stukken, 3 van de stukken die we nu gaan spelen, die hebben we ook in 1970 gespeeld. Je liet net een soort poster zien uit 1974. 74 was dat. Ja. Kijk, het Polanen Theater. Ja, hier. En dat was gek genoeg op nummertje, wat zei je nou? 94. Polaanstraat 94, dus dat is het is aan dezelfde kant, maar aan de andere kant denk ik van de kruising. Mis je het Polaan Theater? Ja, natuurlijk mis ik dat. Ja, gewoon, gewoon gezellig de avond, maar ook gewoon omdat, ervoor gewoon gezellig eten, repeteren met elkaar, elkaar zien, plezier hebben, toneelspelen, elkaar lachen. En daarna van lekker borrelen. Het is gewoon een ideaal theater voor ons. Ja. En sinds 2006 of zoiets, of 2004, is het echt ons stek geworden. Hè? Dus het is sowieso ook belangrijk dat het Polanen Theater blijft? Ja, blijft. Ja. Nou ja, daarom hebben we dus ook daar aan bijgedragen. Ook het theatergroep O heeft daar goed aan bijgedragen. Ja, en nu nog steeds, want ik geloof als wij... Dus de repetities zouden we zouden weer beginnen met repeteren. Ja. Nou ja, toen hebben we gezegd, nou dan betalen we dat door, maar dat kan niet. Dus repeteren dus nou toch, maar we betalen wel gewoon. Hey, en wat ook ik over jou te weten ben gekomen, en dat wist ik eigenlijk wel, want dat was ik alweer een beetje vergeten, dat jij de Amsterdam Speld hebt gekregen in 2017. En wij waren ook wel benieuwd, waar heb je dat aan verdiend? Oh, ja, verdiend. Ja, ik heb het verdiend. Tuurlijk. Dat is aangevraagd. Door Annemarie, met name van de vereniging. Die heeft er heel veel werk in gestoken. En dat kwam omdat ik 50 jaar bij O zat. Oh ja. Begon natuurlijk met de toneelvereniging onderling, daarna met de werkgroep O. En nu is het theatergroep O. Maar het is wel steeds diezelfde club gebleven. Dus die hebben het aangevraagd. Ja. Voor ook mijn activiteiten in de vereniging. Maar het was niet genoeg. Dus toen moest ik ook nog bij mijn activiteiten in de politiek. Want ik heb jarenlang hier in Oost in de deelraad gezeten. Ja, en ook nog voor het onderwijs. Ja. Als activist voor de middenschool. Ja. Voor al die 3 dingen heb ik uiteindelijk de Amsterdamse Speld. Die
theaters. En het is voor die kleine theaters ook leuk als mensen doorgroeien natuurlijk. Dus het hangt allemaal samen. Jullie geven ook echt het gevoel dat het ons Polaren Theater is. En dat moet het ook zijn. Voor het Polaren Theater, dat mag gewoon niet verdwijnen. Wij hebben opgehaald 21 euro. Echt waar, wat goed! Dan gaan we nu kijken naar onze nieuwe rubriek. Hoe is het nu met? Waarin wij 5 vragen hebben gesteld aan mensen die hier vaak in het Polaren Theater komen. En deze week zijn dat Marion Bakker van Tokodrama, Linda van Pesch van musicalvereniging DOS, Lotte Nijen-Bijvank van Amsterdam Musical en Gerrit van den Broek, ook van Amsterdam Musical. Hoe gaat het? Hoe is het? Dat is wat ik graag weten wil. Hoe ga je? Waar sta je? Heb jij het druk of best wel stil? We missen je, dus is de vraag: hoe was het gisteren en vandaag? Beantwoord nu maar snel de vraag. De vraag die luidt: hoe is het? Vraag 1. Hoe is het leven zonder theater? Saai. Mijn leven is nooit zonder theater. Want mijn leven is één groot toneelstuk, zou ik willen zeggen. Overzichtelijk. Ik vraag me eigenlijk af of ik zelf nog wel kan zingen, want als ik het hier thuis probeer, dan staat de buurman boos voor de deur te bonken. Ja, is er leven zonder theater? Vraag 2. Waar vul jij je vrije tijd mee? Nou, ik ben zowaar gaan hardlopen en verder heb ik nog wat seniorenhobby's zoals puzzelen. Nou, ik lees heel veel, ik wandel, ik strijk. Toppen, boenen. Schrobben, ja. Tot de muurverf er vanaf komt werkelijk maar. Bommetjes en tv-quizzen kijken. Ik doe klusjes in het huis en in de tuin. Zit ik hier thuis op de bank. Ik heb net Netflix gekeken. En ik doe aan internetshop, ja. Vraag 3. Mis je het Polaren Theater? Is dat een serieuze vraag? Ja, de. Jazeker mis ik het Polaren Theater. Dat stukje buurtcontact, dat stukje aanspraak, ja. Ik mis vooral de gezelligheid en het knusse gevoel daar. Sinds ik daar mijn geld niet meer uitgeef, hoor ik ook niks meer van Edwin. Dus ja, vind ik wel jammer. Ja. In de bar een drankje doen en lekker repeteren met de mensen van DOS. En de verbinding die je in het theater hebt. Een stukje gezelligheid. Ja, dat mis je wel, ja. Vraag 4. Hoe raak jij je energie kwijt? Zal ik je eerlijk vertellen? Dat is voor mij niet moeilijk. Nou, eerlijk gezegd ben ik op zoek naar dingen die me energie geven. Want ik heb niet zoveel energie kwijt te raken. Ik moet juist werken aan energie krijgen. Ik zet de toppers aan en ik sta lekker een beetje op tafel te dansen hier. Joh. Een beetje wandelen, boodschappen... koken. Dus dat doe ik door te proberen positief te blijven, me te omringen met positieve mensen, Zoom-gesprekken met vrienden. En hopen dat snel Polaren weer open gaat, zodat ik weer lekker naar de bar kan. Nou, ik vind dat deze coronacrisis sowieso heel veel energie kost. Ik werk nog, gelukkig, fulltime. Fysiek bezig zijn in en om het huis en postpakketjes in ontvangst nemen, wat het hoogtepunt van mijn dag is. Nou ja, mijn seniorenhobby's dus. Ja, dus dat. Vraag 5. Wat zeg je tegen jezelf als je 's ochtends wakker wordt? Nou, kom op Lin. Candy Crush uit. Ga iets zinnigs doen. Er moet eigenlijk niemand tegen mij praten 's ochtends. Ga ik achter de computer en dan... Ja, zo ga ik een beetje de dag door. Het kan niet elke, moet ze nog even opnieuw doen. Dan moet ik even opnieuw wachten. Can't you feel a brand new? Nog een dag corona. Koffie. Het kan niet elke dag kerst zijn, maar je moet wel goed verlicht blijven. Ook deze week laten wij weer een stukje zien van een van onze artiesten die hier heeft opgetreden tijdens Polaren Meets. Nico Vermeer van Amsterdam Musical. En hij zingt voor u het lied Wees Nooit het Haasje uit Germantown. Tot volgende week! Er gaat een haasje heel armantig
Thank you.